Deze school gaat jammer genoeg sluiten en dat heeft alles te maken met de krimp, met de daling van het aantal leerlingen. Er zijn niet genoeg leerlingen en dat is heel erg jammer, maar daarom gaat de school dicht. Al die kleine dorpjes, met name zo bij de Zeedijk langs, boven Dokkum, die zijn klein. Er zijn een heleboel dorpen waar de voorzieningen weggaan. Dus de winkels en scholen zijn er weg. Nu gaan er nog wel kinderen naar school? Ja, er gaan dan gewoon kinderen naar school. Er zijn dan gewoon juffen. Er zijn juffen in de kleutergroep, er zijn juffen in de middenbouw en er is een juf in de bovenbouw. En de school die draait nog gewoon door tot einde dit schooljaar. En hoeveel kinderen zitten er op dit moment op school? Op dit moment zitten er 13 kinderen op school. En hoe is dat? Klein uiteraard, maar gezellig. We maken er een fantastisch mooi laatste schooljaar van. Ik heb gezien dat in de loop van de jaren het aantal leerlingen steeds meer afgenomen is. Maar dat geldt ook voor de grotere scholen, die zijn ook iets kleiner geworden. Wat vinden de ouders ervan dat de school gaat sluiten? Ja, uiteraard heel erg jammer. En ik kan me dat ook voorstellen. Je hebt een school in een dorp en die school die moet dicht. Hoeveel kinderen heeft u op deze school? Ik heb zelf 4 kinderen op deze school. En wat vindt u ervan dat deze school dicht gaat? Heel erg jammer. Dat is altijd een hele goede school geweest. Onze kinderen gaan ook met heel veel plezier naar deze school. Maar uiteindelijk snap ik het wel waarom die dicht gaat. Maar ik vind het wel heel erg jammer. En waar gaan de kinderen zo meteen naar school? Die keuze hebben we nog niet gemaakt. Nee, daar wachten we nog even mee. Had dit ook voorkomen kunnen worden dat de school ging sluiten? Moeilijk denk ik, want als je geen kinderen hebt en je komt onder een bepaalde grens, onder een bepaald aantal, ja, dan vertelt de wet ook dat de school dicht moet. En hoe zijn de laatste periodes dat de kinderen naar deze school gaan? Gaat het minder of krijgen ze juist beter les? Ze krijgen heel veel aandacht. Alleen het is wel jammer dat nog heel veel kinderen uiteindelijk op het laatste moment van school zijn gegaan. En daardoor is de groep wel heel klein geworden. Maar de lesstof is hetzelfde gebleven en de juffen ook. Dus wat dat betreft is er niet veel veranderd.